Waar is een goed restaurant? Waar is een goed restaurant? We hebben een tafel voor 4 personen nodig. We hebben een tafel voor 4 personen nodig. We hebben een tafel voor 4 personen nodig. Ik wil graag een tafel voor 2 reserveren. Ik wil graag een tafel voor 2 reserveren. Ik wil graag een tafel voor 2 reserveren. Ober. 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 Serveerster. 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 Mag ik het menu zien? Mag ik het menu zien? Mag ik het menu zien? Wat raadt u aan? Wat raadt u aan? Wat raadt u aan? Wat zit erin begrepen? Wat zit erin begrepen? Wat zit erin begrepen? Hoort de salade erbij? Hoort de salade erbij? Hoort de salade erbij? Wat is de soep van de dag? Wat is de soep van de dag? Wat is de soep van de dag? Wat is de dagschotel? Wat is de dagschotel? Wat is de dagschotel? Wat zou je willen eten? Wat zou je willen eten? Wat zou je willen eten? Toetje van de dag. Toetje van de dag. Toetje van de dag.